Remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me. Eet er nu een beetje. Huh? Eet er nu. Yeah. Doe maar een mossel in je pannenkoek. Huh? Dat mag. Wil ik een pannenkoek eten met er een mossel in? Is dat lekker? Ja? Heb je er een tegenmossel? Huh? Heb je een tegenmossel? Of course. Dat is ook een pancake. Oei. It's like a pizza size. Yeah. Size of the pizza. But also the idea behind it. Yeah, it's a smart way. Ah. Yeah, it's like the thing in the Crystal Palace. Oh yeah. They were also fat. Stroop en zo. Die prijs. Dat is een goede. Ja? Wat zit erin? Kaas. Ja, zo'n pannenkoek en mossel. Hè? Mama. Gaan we bij jou? Salami, tomaat, paprika, kaas. Ja, dat is gewoon een pizza. Ja, pizza. Kijk, dat was snel. Ja. Time goes fast. If you have to go bowling, 7 o'clock. First I was surprised. New muslin with pancake with muslin. It's like a different pizza Yeah, but bottom, huh? I just surprised. There is like that. It's like pizza bottom, huh? Just another form, huh? So if you take now one with shawarma. Als je het opkoopt met shawarma, zijn we gewoon een broer maken. Oh, dat is er ook bij kletsen. Dat is ook makkelijk, want die kan ik op 15 euro snoep erop. I want to